Dit is HHCTV. Mede mogelijk gemaakt door Autocombi, Trucks, Vans en Cars. En Studio 28. Bedrijfsfilms, commercials en animaties. Wij zijn de club in oranje en zwart. HHC Hardenberg. De laatste training voor de thuiswedstrijd tegen Rijnsburgse Boys. De ploeg van Marcel Groninger is op dreef. 5 keer op rij ongeslagen. En dus heeft hij het naar zijn zin bij HHC Hardenberg. Ja, dat vind ik prachtig. Ik zei onlangs al tegen Louis en Bert, ik zeg, ik werk hier nu nog maar 3 maanden. Maar het gevoel is alsof ik hier al 2 jaar rondloop. Nou, volgens mij is dat wel een gunstig iets als je dat voelt. Groninger is dus tevreden en zijn spelers zijn het ook over hem. Ja, prima. Ik bedoel, de sfeer is goed. Goed, hij staat echt ook tussen de jongens, dus de deur staat altijd open. Dus volgens mij is de klik er wel. Ja. Vorig jaar scoorde Björn Zwicker zijn eerste goal voor HHC tegen de Rijnsburgse Boys. Ja, de trainingen bevallen mij prima. De sfeer in de groep is ook hartstikke goed. We hebben een heel leuk elftal. Er staat eigenlijk geen druk op. Onderling is alles gewoon vrij ontspannen. Ook al een nieuwe speler, Björn Zwicker. Hij staat precies op de goede plek. Krijgt de voorzet van Gerson Klok, toch wel de man van de wedstrijd. En hij hoeft alleen maar zijn voeten tegenaan te zetten. Het zou mooi zijn als ik ook nog wat aan het voetballen toe kom. Maar daarvoor speel ik hier natuurlijk wel. Kijk, de club is prachtig. De sfeer is goed. Het publiek is mooi. Ik ben trainer bij de D1. Gaat hartstikke goed. Goed naar mijn zin. Maar ja, ik moet toch gewoon een keertje weer gaan voetballen. Ja, en dat is op het moment gewoon eventjes iets minder. En ik hoop dat gewoon op korte termijn gaat veranderen. Zwicker maakt tot nu toe dus weinig minuten. Maar ondanks dat heeft hij het dus wel naar zijn zin. Een verdienste van Marcel Groninger. Wat zou zijn geheim zijn? Ja, dat is altijd heel lastig. Nou ja, je probeert in ieder geval zo leuk mogelijk te trainen. Veel aandacht besteden aan de jongens. Dus af en toe een klein gesprekje. Maar ja, je maakt het ook niet rooskleuriger dan dat het is. Als je geen of weinig blessures hebt en het gaat goed, ja, dan wissel je weinig. Zo is dat. De jongens weten ook dat je op topklasseniveau speelt, dus het hoort er ook bij. Concurrentie is dus alleen maar goed volgens de trainer. Patrick Jurgens speelt eigenlijk altijd wel. En dus is ook hij blij en tevreden. Natuurlijk buiten het voetbal om hoe je met elkaar omgaat. En goed, natuurlijk in het veld ook wat je voor elkaar over hebt. En goed, als je kijkt hoe we gewoon buiten het voetbal om, hoe je, nou, bijna als vrienden wil ik niet zeggen. Maar goed, dat gaan we gewoon met respect en gewoon goed met elkaar om. En ja, die sfeer is er gewoon. En in het veld zie je dat we voor elkaar door het vuur gaan. En ik denk, als de sfeer goed is en je hebt wat voor elkaar over, dan doe je dat in het veld ook. Ondanks dat hij last heeft van zijn enkel, bereidt Jurgens zich toch goed voor op zaterdag. Hetzelfde gevoel als andere weken. Ik bedoel, in de topklasse hebben we op dit moment geen ploeg die slecht is of die waar je zo van wint. En goed, Rijnsburg, ja, net wat je al zegt, die hebben een behoorlijke status. En je moet gewoon elke week volle bak, want anders dan krijgen we gewoon met 2-3-0 aan de kont. Maar zaterdag gewoon 3 punten toch, trainer? Ja, dat is de vraag. Rijnsburgse Boys is een goede ploeg. Zijn nog wat ongelukkig in het resultaat. Maar het zijn allemaal goede voetballers. Alhoewel het wel zo is dat veel goede voetballers nog geen goed team is. Maar dat gaat bij hun goed komen. Alhoewel ik wel hoop dat ze daar nog 1 weekje mee wachten. Okay. Ja, dankjewel. Succes. Beleef de geschiedenis van HHC Hardenberg opnieuw. Met het HHC Hardenberg jubileumboek. Bestel hem nu op hhchardenberg.nl. Dit is HHC TV. Mede mogelijk gemaakt door Autocombi, Trucks, Vans en Cars. En Studio 28. Bedrijfsfilms, commercials en animaties. Wij zijn de club in oranje en zwart. HHC Hardenberg.